bang. Die geloofde nog in de weergoden. Dat doet ze nog altijd, vandaar dat het hier altijd kut weer is. Bezieken ze een beetje gelijk als vliegen hier en kaartverkeer voor de beter? Ja, inderdaad. Het is hartstikke goed gegaan met de kaartverkoop. Met name de expeditieroute. Die doet het veel beter dan vorig jaar. Ook qua verkoop. Dus mensen die dan een bandje kopen om overal langs te kunnen fietsen. En in zijn totaliteit praat je over ruim 130.000 kaartjes. En daarmee zijn we echt het allergrootste theaterfestival van Nederland. Hebben we er ook nog wat specifieks aan, het sense of place? Is er iets concreets uitkomen, weet je wat dan? Nou, zeker. Kijk, we hebben dit jaar wel een enorme move gemaakt richting alle partijen die te maken hebben met kustbeheer, met landschapsbeheer, met landschapsontwikkeling. En dat is natuurlijk een belangrijk onderdeel van Sense of Place. We hebben ook het seminar gehad vlak voor aan Oerol. En dat maakt gewoon in principe een nieuwe weg vrij die heel belangrijk is, ook voor 2018. Want in wezen willen we natuurlijk heel graag met Leeuwarden 2018 ook vooral het landschap tot de verbeelding laten spreken. Want dat is de kracht van Friesland. Lekker regen, lekker windje. Gewoon helemaal van het Oerol moet zijn, toch of niet? Deze Oerol onthoud ik als ja, een beetje rauwe Oerol. Ja, ik heb met veel regen en wind meegemaakt en voorheen veel zon. En eigenlijk de muziek en ja, net ook het stukje kunst dat we hebben meegepakt was ook rauw, maar wel in de goede zin van het woord. Regen. Storm. Nee. En een Storm, hele regen. goede sfeer. Winderig. Tof, super tof. Leuke mensen, goede sfeer. Ja, super gezellig, maar een beetje slecht weer, maar goed, daar kunnen we ons verkleden. Dus. En wat voor bijzonders hebben jullie gezien? Loes Luca was heel cool. Loes Luca? Ja, een heel leuk stuk. Nog andere dingen? Nee. Nee, Lekker straattheater. Lekker rondgestiefeld. En op het groene Oh, strand. de Memphis Maniacs. Memphis Maniacs. Memphis Maniacs. Ja, en heel veel horeca. Heel veel horeca. Wat weer nou hele grote lookers? Oerol. Ja, het is gewoon echt, kijk de voorstelling NNT, Via Berlin van Okater. Bistacchi niet te vergeten, de mooie wandeling die eindigt in het Pannenland. Maar ook de kleine voorstellingen, ze deden het allemaal erg goed. En Theater had natuurlijk een paneltje staan dit jaar. Excuseer mij, neem maar geen pardon. Creëren het gebied tussen dat wat was en dat wat nog komt. Als in de lucht tussen ons en met onzin kan je hier niet komen. Negativiteit schonnen blok ik met de zegen van de zon. En verbeeld is